Skepsis over compensatiepakket voor de marinierskazerne. Het is vrijdag 25 juni. Dit is Zeeland Nu. Zeeuwen worden ongeduldig. Loning veegt de vloer aan met minister De Jonge. En Shirin van Anrooy wil zich ontwikkelen. Goedenavond. Het compensatiepakket voor de marinierskazerne krijgt steeds meer vorm. Een jaar geleden zette Zeeland zijn handtekening onder dat pakket, dat een waarde heeft van 650 miljoen euro. Maar de uitvoering van die compensatie, dat gebeurt nu nog grotendeels achter de schermen. En de Zeeuwen worden een beetje ongeduldig. Ik heb andere dingen die me bezighouden, maar ik vind het allemaal niks. Ik hoop dat ze zich een keer aan de woord houden. Dat is natuurlijk wel tegenwoordig wel een grote vraag. Ze halen alles uit Vlissingen weg. Maar we hebben nu het compensatiepakket. Is dat wat? Wanneer dan? Ik zie dat nog niet gebeuren hoor. Ze zijn ermee bezig. De eerste stappen zijn binnen. Ja, de eerste stap zijn binnen. Het geldt ook zeker. Morgen is het precies een jaar geleden dat er een akkoord kwam over het compensatiepakket voor de marinierskazerne. Maar wat is er op dit moment concreet van terechtgekomen? Hier zouden de mariniers komen, maar dat wordt nu het justitieel complex Vlissingen. Zeg maar de zwaar beveiligde gevangenis en de rechtszalen. Maar er moest eerst worden onderhandeld over de precieze locatie en de gronden. Gebouwd wordt er nog niet. Inwoners zullen zeggen, ja, aan plannen hebben we niks. Wij moeten zien dat er wat gebeurt. Maar een locatie vaststellen van een justitieel complex is echt wel een ding wat belangrijk is. Na enige vertraging is aan het Bellamypark een pand gevonden voor het kenniscentrum voor ondermijnende criminaliteit. Maar dat centrum gaat pas later dit jaar open. Eerst zien dan geloven, ja. Eerst zien. Ja, vanwege de ervaring met die marinierskazerne, dat die ook niet doorging. Ja, precies. Je weet het nooit. Ja. Ik ben benieuwd. Voor het andere kenniscentrum, het Delta Kenniscentrum voor Water, Voedsel en Energie, is de plannenmakerij vertraagd. Die moet nu 1 augustus klaar zijn. Een snellere treinverbinding met de Randstad is er ook nog niet. Maar die komt in december. Dat is wel heel belangrijk, want dat is het grootste probleem denk ik hier in Zeeland. De bereikbaarheid naar de Randstad en heen en terug. We maken echt stappen. Alleen ja, ik begrijp heel goed dat dat voor onze inwoners natuurlijk tastbaar moet worden. En dat wordt tastbaar op het moment dat die graafmachines aan de slag gaan. Maar voor die tijd gebeurt er echt heel veel op de achtergrond. En als je nou kijkt naar dat compensatiepakket, hè, wind in de zeilen heet het dan officieel. Ja, je moet erom lachen. Wind in de zeilen. Ja, dan moet je zo'n bootje nemen hier in de jachthaven. En dan moet je lekker de Westerschelde op gaan. Dat is wind in de zeilen. Maar hier zo Vlissingen, dat is echt een ramp gebeuren. Ja, in de studio politiek verslaggever Marcel de Kraan. En Marcel, ja, als je die commentaren hoort, word je natuurlijk niet vrolijk. Maar is er dan helemaal niks concreets bereikt? Ja, toch wel. De huisartsenopleiding die gaat goed. In maart zijn er 4 basisartsen begonnen aan hun opleiding hier in Zeeland. Ze lopen dan mee in huisartsenpraktijken in de provincie. En 1 dag per week volgen ze dan theoretisch onderwijs aan het Erasmus MC in Rotterdam. Daar komen in september ook nog eens 7 physician assistants bij. Dat zijn een soort ondersteuners van huisartsen en die gaan ook een opleiding volgen. Er is ook al eerder in februari een intentieverklaring gesloten tussen Vlaanderen en Nederland over het spoor van Terneuzen naar Gent, om dat te verbeteren. Maar dat is een intentieverklaring. Er rijdt nog geen trein. Nee, er rijdt nog geen trein en er ligt nog geen spoor. Dat klopt helemaal. We zijn natuurlijk met z'n allen een beetje ongeduldig geworden. Hè. Jarenlang is ons voorgehouden, de marinierskazerne komt van Doorn naar Vlissingen. En uiteindelijk was het resultaat heel teleurstellend, 0,0. En ja, dat ongeduld dat zit er nog in. Je moet ook een beetje reëel zijn. Er zijn heel veel projecten op touw gezet. En de voorbereiding daarvan, ja, dat heeft toch ook wel even tijd nodig. We gaan het zien. Marcel de Kraan, dankjewel. Jan Loning, de oud-burgemeester van Terneuzen, heeft scherpe kritiek op minister Hugo de Jonge van Volksgezondheid. De Jonge zegt dat het kabinet voortaan beslist over regionale coronamaatregelen en niet de burgemeesters in de veiligheidsregio's, want die zouden niet snel genoeg in actie komen. Oud-burgemeester Loning voelt zich diep beledigd en schrijft in een uitgelekt appbericht over de Jonge. Voor de zoveelste keer veegt hij zijn straatje schoon en weer vertelt hij onwaarheden. Een blamage en een aanfluiting, aldus Loning in het appbericht. Loning was als burgemeester van Terneuzen voorzitter van de Zeeuwse veiligheidsregio. Hij vindt juist dat Den Haag en de minister veel te verwijten valt. Dat ministerie heeft nogal wat steken laten vallen en vooral Hugo de Jonge. En met Grapperhaus hebben we altijd fantastisch een dialoog gehad.
Maar Hugo de Jonge, die is vaak aan het zenden. Dat steekt dat nu achteraf Den Haag het straatje een beetje wil schoonvegen en een zwarte piet neerlegt. Loning vindt dat minister De Jonge voor zijn beurt praat. Eerst is een grondige evaluatie nodig. Inwoners van de gemeente Sluis mogen hun woning 120 dagen per jaar gaan verhuren, heeft de gemeenteraad besloten. Officieel mag toeristische verhuur alleen op vakantieparken en in recreatiewoningen, maar particuliere verhuur werd in Sluis altijd oogluikend toegestaan. Om dat nu te stroomlijnen lag er een voorstel dat inwoners hun huis 60 dagen per jaar mogen verhuren, zoals dat ook bijvoorbeeld in Zandvoort gebeurt. Maar een raadsmeerderheid in Sluis rekt dat dus nu op naar 120 verhuurdagen. Al heeft burgemeester Marga Vermuur gewaarschuwd dat zoveel dagen wettelijk niet zijn toegestaan. De Zeeuwse ziekenhuizen gaan vanaf morgen mee in de landelijke versoepelingen. Er mogen voortaan 2 mensen per keer op bezoek. Al moeten zich dan wel eerst via de website aanmelden. En daarnaast mogen de mondkapjes af, behalve op plekken waar mensen dicht bij elkaar komen of bij lichamelijke onderzoeken. Leslie Patinama Kerkhoven uit Zierikzee staat in het hoofdtoernooi van Wimbledon, dat maandag begint. In de laatste kwalificatiewedstrijd won ze na 3 lange sets van de Duitse Jules Niemeyer. Patinama overleefde 2 matchpoints. Tijdens de loting voor het hoofdtoernooi heeft ze het trouwens niet getroffen. In de eerste ronde moet ze tegen tweevoudig Grand Slam winnares Svetlana Kuznetsova uit Rusland. Medewerkers van de NS hebben vanochtend op het station in Krabbedijken zakjes met bloemzaden uitgedeeld. Een actie om treinreizigers weer te verwelkomen. De afgelopen tijd mochten er alleen strikt noodzakelijke treinreizen gemaakt worden, maar dat is voorbij. Reizen met de trein kan ook weer om een uitstapje te maken bijvoorbeeld. Ja, als ik uit eigen ervaring spreek, want als stationsmanager kom je vaak op een station, merk je wel dat het drukker wordt dan dat het was. En dat is alleen maar fijn om te zien. Alleen binnen het openbaar vervoer nog steeds dat mondkapje. Vinden jullie daar wat van? Ja, als dat in ieder geval nu nog de regels zijn, dan zijn dat nog de regels. Ja, ik hoop en ik heb er vertrouwen in dat wie weet over een tijd dat die er ook afgaat. Ik zou blij zijn als het mondkapje straks weer af kan. Dus leuk dat cadeautje, maar u had liever een ander cadeautje gehad? Geen mondkapje. Er staan dit jaar geen Zeeuwen aan de start van de Tour de France die dit weekend begint. Maar er is ook een vrouwenvariant, La Course, ook dit weekend. Een wedstrijd van 1 dag en daar wel degelijk een Zeeuw. Sherine van Anrooy uit Capelle. Ze is sinds dit jaar profwielrenster en ze geniet met volle teugen. Ja, eigenlijk bevalt het echt wel heel erg goed. Ja, heel veel is eigenlijk niet veranderd, want ik fiets nu wel meer dan dat ik vorig jaar deed. Maar ja, eigenlijk is het nu gewoon heel gaaf dat je voor je hobby uiteindelijk ook betaald wordt. Terwijl er eigenlijk niet heel erg veel is veranderd. Wat wel is veranderd is het aantal wedstrijden dat Van Anrooy voor haar kiezen krijgt. Zo reed ze bijvoorbeeld in de Scheldeprijs, de Brabantse Pijl en Luik-Bastenaken-Luik. Van Anrooy rijdt sinds dit jaar voor het Amerikaanse Trek Segafredo. Ik vind het echt een hele leuke ploeg, super professioneel en super internationaal. Want de ploeg zelf is Amerikaans, de ploegleiders komen uit Italië en Duitsland. En de rensters komen ook uit Australië, Amerika, echt overal vandaan. Dus ja, het is eigenlijk ook gewoon echt super internationaal en dat maakt het eigenlijk ook wel heel erg leuk. Van Anrooy heeft een 2-jarig contract en in die tijd krijgt ze de kans om zich te ontwikkelen. Zelf weet ze al precies wat voor type wielrenner ze wil worden. Ja, ik wil eigenlijk een ronderenner worden. Ik vind dat gewoon echt het leukste om te doen. Ik hou van meerdaagses, gewoon dat het ook wel wat zwaarder is. En ja, veel klimwerk eigenlijk automatisch. En de 2 leukste disciplines vind ik toch het tijdrijden en het klimmen. Dus ja, dat is eigenlijk een combi die precies bij elkaar komt in een ronde. Morgen staat Van Anrooy aan de start van La Course. Een hoogtepunt in de nog prille carrière van de pas 19-jarige wielrenster. Ik vind het eigenlijk echt heel gaaf dat ik daar mag starten. Eerst stond hij niet op mijn programma en een paar weken terug werd hij toegevoegd. En ja, het is toch wel een hele gave koers. Weer een World Tour koers die erbij komt. En ja, het is toch wel gewoon ook een belangrijke koers, ook in het dameswielrennen. Dus ja, het is wel een gave uitdaging. Het gaat Van Anrooy dus voor de wind. En een aantal jaar geleden had ze niet verwacht te staan waar ze nu staat. Ik wist een paar jaar terug niet eens dat ik voor het fietsen zou gaan. Dus ja, dat is sowieso wel anders met de triathlon en het hardlopen. Maar
Nee, ik was er eigenlijk helemaal niet mee bezig. Het was natuurlijk wel een droom, maar ik had eigenlijk niet verwacht dat die droom uit zou komen. Of toch in ieder geval niet zo snel. Dus ja, het is wel echt heel gaaf. Het was vandaag in Zeeland toch een bewolkte dag en ook waren er de nodige regenbuien. Ja, dat blijft de komende dagen zo, al wordt het morgen wel iets warmer. En tot zover deze Zeeland Nu. Morgenavond om 6 uur dan ben ik weer bij u terug en dan ook weer met het weekoverzicht. En ik wens u alvast voor nu een heel fijn weekend.